Barendrecht treedt zoals gebruikelijk in de voorbereiding op het nieuwe seizoen aan tegen de buren van Smitshoek. Barendrecht had veel van de selectie intact hield met enkele nieuwelingen. Zoals hier Delano Akohen, centraal achterin, gekomen van Nieuwhoorn. Geeft hier een bal, wordt opgepikt door Julian van Houtsot. En voordat die bal bij Bob Vermunt kan komen, heeft doelman van Tiene de bal opgevangen. Dan is het Smitshoek wat uitbreekt. De lange bal, het randje buitenspel. Komt daar de bal op links. Mooie schaarbeweging, gaat hij daar voorbij. Die bal komt bij de tweede paal terecht bij ex-Barendrechter Ricardo Merelaar. En die rondt die aanval af en zo is het al snel 0-1 met voordeel van Smitshoek. Even later. Hoekschop, Akohen. Niet goed ingegrepen door doelman van Tiene en daarom mag Cohen het nog een keer proberen. Cohen gooit de bal voor, het is niet weer half ingegrepen. En daar kan Christian op schoor van profiteren. En zo is het enkele minuten later 1-1. Oeh, daar zit de verdediger van Smitshoek helemaal naast. Dan moet Bob Vermunt de 2-1 aantekenen voor Barendrecht. Maar de bal wordt iets te zacht ingeschoten, waardoor doelman van Tiene die bal kan keren. Barendrecht zoals verwacht veel in balbezit. Maar Smitshoek kwam er iedere keer gevaarlijk uit met goede combinaties. Zoals hier John de Ronde. De bal naar Tom de Boer. Komt weer bij John de Ronde. En uiteindelijk is het hier Ricardo Merelaar. Die kan doorgaan. En die geeft de bal voor op Achterberg. En het is weer één doelpunt verschil in het voordeel van Smitshoek. Het is 1-2. Even later. Vrije trap Barendrecht. Akohen die stuurt die bal naar de kruising toe. Maar die bal gaat net aan de verkeerde kant van de kruising. De doelman stond aan de grond genageld. Stijn Huissen geeft de bal voor. Kan een andere nieuweling inkoppen, Mitch Fransen. Maar die geeft de bal niet voldoende kracht mee. Hij geeft hier even een foutpaasje terug, waardoor Tom de Boer kan profiteren. Geeft een leed balletje tussendoor, maar dat is geen probleem. En Mark Segers kan die bal oprapen. Dan is het inmiddels de tweede helft. Ingevallen een nieuwe speler, Bas Maurits, gekomen van Rijnvogels. Het is hier Welenkamp Bart uit de tweede over. Goede beweging, brengt die bal voor. Kans voor Ivan Almeida, schieten wordt geblokt. Laurens Visser wordt geblokt. En dan is het gevaar geweken. Barendrecht wil in de tweede helft Smitshoek helemaal vastzetten op de eigen helft. En meer kansen ging creëren. Zo hier uit een voorzet van Welenkamp Bart kan Bas Maurits oppikken. En dan slaat die bal af. En dan moet eigenlijk Donaldo Sanchez gekomen van Smitshoek profiteren. Maar die neemt de bal met de binnenkant en daardoor verdwijnt hij over de goal. Jongman op Cohen. Die speelt de bal in op Laurens Visser. Die legt hem klaar voor Ivan Almeida. Die schiet goed. Maar het is een prima redding van de doelman van Smitshoek. En hier kan Barendrecht de bal na fout uitverdedigen oppikken. En dan moet dat eigenlijk afgewerkt worden. In de combinatie met Laurens Visser en Daniel Esaias. Maar dat gebeurt dan niet. Barendrecht was zo slordig met de kansen. Zoals hier bijvoorbeeld. Bas Maurits helemaal alleen voor de keeper. Maar hij schiet hem in het zijnet. En zo beloont Barendrecht zich de tweede helft niet. Waar het toch duidelijk afstand had kunnen nemen. Hier een schotje van Joey Jongman wat minder gevaar oplevert. Stijn Huissen komt weer op. Aan de zijkant, Welen Kampert geeft die bal voor. En het is Bas Maurits die niet voldoende boven de bal kan komen. En de bal op de bovenkant van het hoofd zeilt dan over. Cornerbal, zoals te vele waren. Kans voor Daniel Esaias, maar dat lukt niet. Ingooi van Mitch Fransen. Het is Maurits. En daar twee kansen achter elkaar. Eerst van Salas en later nog een kans. En twee keer wordt er over de bal heen gemaaid. Weer goede kansen om de gelijkmaker te noteren.
Cohen speelt in, Stanley Husse. We zijn in de blessuretijd en is het Bas Maurits die dan in de blessuretijd nog gelijk kan maken? Nee, hij schiet op de voeten van de doelman. En zo blijft het 2-1 voor Smitshoek.